like that. Wat doggen you hier? Oh shit, ik heb niet opgelet. Wat moet ik nou doen? Astrid, ik heb niet opgelet. Ik weet niet wat ik aan het doen ben. Ja, ik zie mezelf. Maar ik weet niet wat ik moet doen. Je hebt nog 38 seconden. Ik ben vergeten te lezen wat ik moet doen. Oh, dat is gewoon in beeld staan. Dat is praten. Wat doggen you hier? Ja, wat doe je hier? Dat had ik net gelezen. Wat betekent dat? Oh, ik ben van de postbode, van de binnendienst in de postbode. En op dit moment mijn collega en ik de post aan het rondbrengen. We zijn een beetje aan de late kant. Maar dat komt omdat we worden opgehouden overal. Toch? En ik heb nog 10 seconden. Wil jij nog een foto? Dat is man bij het hond, dat kan wel eens. We logeren in hotel I-Zicht. I-Zicht in Oudega. Oudega. Kicks on the 1, 7 and 11, snare.